VVD-statenlid Frederik Peters wil zich hard maken voor een taskforce in de provincie Gelderland. Peters wil daarmee het aantal drugsdumpingen in de provincie tegengaan. De drugsproblematiek in de provincie neemt de laatste maanden toe. We zien dat er een verschuiving is vanuit Brabant naar Gelderland toe. Een aantal drugsdumpingen bijvoorbeeld. Afval vanuit laboratoria wat in de natuur gevonden wordt. In Brabant hebben ze een effectieve aanpak. Dat heet de Taskforce Brabant-Zeeland. En wat mij betreft is het nu ook tijd met deze problematiek om ook de Taskforce Gelderland op te starten. De ervaringen zijn de afgelopen jaren natuurlijk in het zuiden van Nederland al opgedaan. Blijken effectief te zijn. Wat mij betreft is het nu ook zaak om die methode ook in Gelderland uit te rollen. Maar ik heb het natuurlijk in vraagvorm gedaan, dus het is aan het college om te kijken of dat ook inderdaad één op één kan. Nou ja, als je kijkt naar afgelopen jaar, dan zie je al dat 25 stekkerijen vanaf maart 2015 zijn opgerold. En misschien nog spreken er 36 miljoen euro aan crimineel vermogen is afgepakt. Dat zijn cijfers die eigenlijk schrikbarend zijn. Maar het is goed dat het gebeurt. En we zien dan ook dat de criminaliteit in Brabant en Zeeland afnemen daardoor. We hebben nu de vraag aan het college gesteld. Het valt natuurlijk gelijk met de voorjaarsnota. Wellicht is dat een mooi moment voor het college om ook te zoeken naar de beschikbare financiën en te kijken wat een goede methode is om dit in te voeren.